begon dat op school? Nee, nee. Ik geloof het niet. Dat weet ik Thuis? eigenlijk niet. Ja, thuis is wel, de handigheid wel van thuis, maar kleien dat deed je thuis niet. Daar werd de boel zo vies van. Wie was er handig thuis dan? Ja, iedereen. Mijn moeder en al mijn broers. Dus Was je- iedereen was wel handig, zeg maar. Jouw Maar- moeder en al je broers? Ja, die zijn allemaal, ik kom wel uit een handige familie, dus er werd altijd wel van alles gedaan. Maar niet met klei, want klei geeft natuurlijk ook, ja, je hebt geen oven. Maar dan heb je een Lindenberg en dan ga je naar de Lindenberg en dan, daar begint het dan. Dan ga je elke week, dat is een cultureel centrum waar je dus, In? Nijmegen. Oh, En dan kan je boetseren en dat doe je dan jaren in, jaren uit. En dan neem ik een keer privéles en dan ga je een keer model boetseren. En dan stop je ermee en dan ga je thuis verder of je doet 5 jaar niks. model boetseren, dat is het klassieke... Dan ga jij daar staan mo- en dan ga ik jou Ja, maken. ja. Dat ik in mijn blote niksie op een krukje zit bijvoorbeeld. Ja, of je houdt een broek aan. Of dat ik is ook hou een goed, broek hè. aan. Ja. Sommige mensen doen dat bloot, ja, dat is iets minder, maar dat vinden sommige modellen wel leuk. Oh ja? Ja, ik zou het zelf niet doen, maar er zijn Nee, ik ook mensen die niet. dat leuk vinden. Ja, het lijkt me niet fijn als je door 12 mensen aangestaard wordt en nagemaakt wel. Ja. Maar goed, om het te maken is het wel fijn als iemand dat wil doen. Hey, en jij had alleen maar broers? Ik heb er 5, ja. 5. En een zus, ja. Oh, en een zus toch ook nog? Ja, goed. Ik bedoel, vroeger had je toch grote gezinnen? Ja. Ja. Was dat wel gezellig? Ja, dat was wel gezellig. Ja. Je weet eigenlijk niet anders dan dat je een groot gezin hebt, toch? Delen. Heel veel dingen. Delen. Ja, de leeftijdsverschillen waren groot. In de zin van? Tussen mijn zus en mijn oudste broer zit 21 jaar. Dus daar zit er wel een scheiding in. Oké. Ja. Hoe vond jouw moeder dat? Om Ja, die over zo'n lange periode... Maar dat gebeurde, hè? Hoe vond mijn moeder dat? Ze wilde er 3 en ze kreeg er 7. Hoe simpel is dat? Daar had je het toch niet over vroeger? Nee. Kwam pastoor dan ook wel eens aan huis om te kijken van... Nou, hoe wij het, zijn niet katholiek, maar ik denk dat ze de pastoor er wel uitgeschopt zou hebben. Oh, dat maakt me wel nieuwsgierig naar jouw moeder. Dat was dus... Ja, die leeft niet meer, maar nee, dat... Maar dan denk ik bij mezelf, dat was een vrouw die voor zichzelf op wist te komen. Ja. Die had wel Echt een wel? mening. Maar ja, als je zoveel zonen hebt, dan moet je wel, toch? Om de jongens een beetje tegengas... Ja, nou, dat Oké. kregen we wel, hoor. En jouw vader? En dan gewoon een aardige, goede, leuke, aardige man. Maar ja, mijn moeder die nam natuurlijk meer een deel van de opvoeding voor de rekening, zoals moeders dat deden vroeger, toch? Ja. Heeft ze daar ooit iets van laten merken? Dat ze het gevoel heeft dat ze kansen gemist heeft? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Misschien wel, maar dat werd niet zo benoemd. Eigenlijk. Ze kwam zelf natuurlijk uit een gezin van heel veel kinderen. En misschien is dat wel zo, ja, maar dat werd niet zo besproken. Wat denk je dat ze... Ze had altijd graag piano willen spelen. Kijk, Maar ja, daar hadden ze niet het geld voor en dat was ook niet in de familie. En weet ik, dat vond ze mooi en dat had ze graag willen doen en heeft ze niet gedaan. Dus ja. ook niet op latere leeftijd nog Nee, aan niet op begonnen? nee. Nee? Nee, als je 7 kinderen hebt, dan moet je toch gewoon 7 kinderen grootbrengen. Dan zit je achter de naaimachine en dan ben je de hele dag bezig die kinderen te voeden en op te voeden en je huis te poetsen. En nou ja, je kent het wel, toch? Ja. Hoe dat gaat. Zwaar leven? Ja, dat weet ik niet. Zou dat? Ik denk het wel, Ja, dat maar... zeggen wij nu, omdat wij denken, moet je niet aan denken. 7 kinderen waar je alle kleren van moet naaien. En dan als je niet genoeg geld hebt om van alles te kopen. Als dan je moet dat je met het heel maken. veel... Ja, maar als je Maar- dat met heel veel plezier en passie doet... Ja, maar vroeger was het zo omdat het ook moest, omdat je het financieel niet anders had. Ja. Hè? Maar dat was niet erg. Ik bedoel, zo zijn wij allemaal opgebouwd. En het is helemaal niet verkeerd om dat allemaal zo zelf te doen, toch? Helemaal niet. Nee, ik denk vind dat- het prima. Wij hebben allemaal geleerd, als het niet linksom kan, dan moet je het rechtsom doen. Dan moet je oplossingen zoeken voor. En eigen boontjes dopen. Ja, en ik denk dat dit er ook van komt. Je maakt gewoon, je gaat net zo lang door tot het lukt.
Klaar? Dan is het over, hè? Zo, en zo heeft iedereen zo zijn dingen, ook mijn familie. Ze maken de dingen zoals ze willen hebben en dan is het klaar. En dat doe je zelf. Dus jouw 6 broers en... 5. 5? Je hoeft er niet meer van te maken. Oh, ik dacht dat je 7 kinderen zijn. Ja, maar ik heb ook een zus. Ja. En ik ben er zelf ook bij, dus dat is Ja. Nee, 5 en 2 is 7. Ja, maar je liet me de zin niet afmaken. Jouw 5 broers en je zus, die zijn allemaal wel in de maakdingetjes terechtgekomen? Ik denk dat ze veel met de handen doen, ja. Als je dat bedoelt. Ja, ik ben De een benieuwd. bouwt een boot en de volgende bouwt een huis en weet je zo. Dat. Oké. En de een is heel technisch en nou ja, zo van, ik kan niet precies zeggen wat ze allemaal doen. Want op een gegeven moment raak je je broers ook een beetje kwijt, verspreid over het land, zeg maar. Maar is er wel nog veel contact? Jawel. Jullie zijn wel hecht? Niet heel erg, maar we zien elkaar wel op zijn tijd. Oké. Maar niet iedere maand, of, als je dat bedoelt. Hoe happy ben jij als je het leven een cijfer van 1 tot 10 mag geven? Nou, dan ben ik wel een 9, zou ik wel kunnen. 10 vind ik een beetje overdreven, maar ik ben zeer happy. En gezond en ik mag hier doen wat ik wil. Dus dat is helemaal fijn. En als ik ga spijbelen, dan ga ik hier niet naartoe, doe ik iets anders. Heerlijk. Dus ik hoef niet meer te werken. Dus dat is ook fijn. Ik hoef hier niet van te leven. Dat haalt ook heel veel spanning weg. Hè, als je... Heb je wel kunnen leven van je kunst? Nee. Nee? Wat was dan je grote mensenwerk? Ik ben heel lang zorgmanager geweest bij de thuiszorg. En een aantal jaren consulent bij Steunpunt Mantelzorg. En dat was mijn grote mensenwerk. En daar kon ik van leven. Oké. En dit deden dan naast, zeg maar. Dus toen ik gepensioneerd raakte, toen dacht ik moet wel iets doen. Toen? De hele dag een boek lezen is natuurlijk wel leuk, maar dat gaat natuurlijk na 7 dagen wil je ook iets anders, zeg maar. En dan op deze fantastische plek. Ja, dat is zeker zo. Maar jij weet dus wat het is om mantelzorger te zijn, want je hebt met heel veel mensen te maken gehad. Die, en zelf ook mantelzorger geweest. Voor? Moeders. Ja. Kijk, ze is 90 geworden, dus dan moet je wel wat doen voordat het zover is hè, dat ze gaat hemelen. Dus dat is wel... Ik ben wel blij dat ik geen mantelzorger meer ben. Dat is toch ook niet altijd een feest. Mm. Dat gaat altijd door, hè? Daar kan je nooit vrij van nemen. Heb je daar wel vrede mee, hoe het is gegaan met je moeder? Ja? Ja. Het had niet... Kijk, je gaat zo lang door als je doorgaat, hè? Zo simpel is het. Ik bedoel, dat doet mantelzorg. Dus laat me zeggen, als mijn moeder ging overlijden, en toen was ik wel opgelucht. Zodat het ook een keer een eind aan kwam. En na 15 jaar. Hoe dacht zij daarover? Kon zij het leven loslaten? Nee, maar... ja, ik geloof wel dat ze het goed vond, maar ja... kijk, mijn moeder was van 1915. Dat is geen generatie vrouwen die zegt... oh, weet je wat, ik ben nou klaar met leven. Daar sprak je niet zo over, zeg maar. Kijk, ik kan er nu wel over hebben, maar ik ben van een andere generatie. Maar die generatie, die leefde gewoon hun leven. Punt. Volgens mij ben jij maar oud worden is niet altijd even leuk. Dat heb ik wel gemerkt. Ja, dat merk ik zelfs al. Oh ja, 's morgens vroeg zeker als je opstaat. Ja, bijvoorbeeld. Oh, ja. Maar jij bent iemand die op mij heel erg recht voor de raap, mondig overkomt. Kon je ook goed praten met je moeder? Ja. Ja? En goed ruzie maken. Oh. Ja, nee, maar wij konden het heel goed vinden, maar wij zeiden elkaar ook meteen wat we vonden, zeg maar. Dat is niet altijd leuk en niet altijd makkelijk. Maar dan heb je ook geen opgekropte, ingewikkelde toestanden. Zo als je het zegt, dan ben je het ook kwijt. En dat was voor het haar bliksemt zo even en dan is de kou uit de lucht. Ja. Dus misschien leken we wel op elkaar, hè, om het maar zo te zeggen. Botsende karakters? Ja, heel veel, ja. Ja.
Ja, kijk, je wordt door je moeder opgevoed en ze leert je ook je mondje te roeren, zeg maar. Ah, dat dus wel. Dat met 5 broers moet je dat toch wel? Ja, waar zat jij in de rangorde qua leeftijd? Nou, nee, ik was de 5e. Oké. Dus dat... Nee, we hadden wel een splitsing, de eerste 3 jongens en daarna 4, daar zat wel een splitsing in, ja. Heb je zelf kinderen? Nee. Niet? Nee, gelukkig niet. Want? Nou, ik heb bij mijn broers gezien. Als je zelf een kind bent en je broers krijgen kinderen, dan weet je ook dat het helemaal niet zo romantisch is en zo geweldig altijd, toch? Ja, je hoopt altijd maar dat het goed gaat, hè? Ja, nou, maar die romantiek heb ik niet. Die mis ik. En toch een 9 voor het leven. Ja, ik ben er heel tevreden met mijn leven. Nou, en dat is heel belangrijk. Jij ook? Ja. Mooi. Ja, ik denk dat ik ook wel op een 9 zit, ja. Oh, Ja. kijk.